RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Weet je wel dat ik je gezien heb? Je keek me heel eventjes aan. Ken je nog van heel lang geleden? Ja, Wet en Wild is eigenlijk een beetje ontstaan na dat we afscheid hebben genomen, zeg maar, van het paalzitten. En daar is dit de nieuwe variant op geworden, zeg maar. We willen wel als ondernemers dat er in de laatste weekend van de bouwvak wat ging gebeuren. Dus daar hebben we met een paar andere ondernemers de schouders onder gezet. Waarom heb je hiervoor gekozen? Je kon altijd bij mij terecht. We zijn hier bezig met hefkussens. We kunnen met één kussen ongeveer 24 ton optillen. Nou, we hebben hier dus even een demonstratie, vooral voor de kinderen, om even stuk voor stuk even laten zakken, even optillen, even kijken hoe het gaat. Dit gebruiken we dus bijvoorbeeld als er in het veld of een beetje een slechte plek waar je kunt komen, kunnen we zonder stroom komen, ademluchtfles mee, waar 300 bar in zit. We hebben een werkdrukgebruiker van ongeveer 8 bar. Dan kunnen wij snel te plaatsen zijn en bijvoorbeeld snel een redding uitvoeren als bijvoorbeeld iemand zoals nu onder een trekker zit. We zijn donderdag begonnen met de zeskamp voor de kinderen en 's avonds was er dan zeskamp voor de volwassenen. En met allerlei spellen, met als slotspel met Glans van de Schans, snel naar de bel. Dat was lachen. Er is hier vandaag heel veel te doen. Wat vind je het allerleukste hier van vandaag? Het blussen. En wat moet je daar doen? De plankjes van het ding afblussen. Wil je zelf ook brandweervrouw worden? Nee, Nee, waarom niet? ik vind iets anders vind ik al leuker. Wat vind je leuker? Dierenarts. Zou je zelf ook brandweerman willen worden? Want dan mag je natuurlijk ook fietsen knippen, auto's knippen. Ja. De kinderen mochten zelf even met de spuiten wat oefeningen doen. Er kwamen diverse, ook oude brandweerauto's, maar ook nieuwe brandweerauto's hier op de Voorstraat, waar de kinderen op mochten en op de foto. En de brandweer heeft nog een auto opengeknipt en al dat soort dingen. Ja, vorig jaar was het Wet n Wild voor het eerst. En dat was eigenlijk zo'n groot succes dat we dit jaar dat weer opgepakt hebben. En daar komt uiteraard weer een vervolg op. Ja, we hebben zoveel ideeën nog met z'n allen. Mensen verwachten het ook een beetje dat er laatste weekend wat te doen is in Kolm, laatste weekend van de bouwvak. En het ene werd natuurlijk wat minder bezocht dan het andere. Maar zoals nu is de zon er weer bij en dat is wel weer leuk voor de mensen, ja.